Burgemeester Oosterman van Instellingwerf liet onderzoek doen naar de himpteelt en handel in Jesterwoude. Al een skoft is het wapentoneel van gewelddadige incidenten. Zo binnen 2 inwoners om het leven gebracht, wie er oorvallen, inbraken en waren er verskate wietkwekerijen oprollen. Bob de Vries had juist toen de eerste marathon op Naturius woen. Op het ijs van Noordlaren ontsnapte de inwoner van de Houde 10 rondjes voor de eind. Christijn Groeneveld en Ingmar Berga waren tweede en derde. Maatregels om beter ijs in de Luts in Gasteland te krijgen binnen nog hield dit net troffiert. Het wetenschap zou komen plaatsen om wetterlopen naar de Lutsta aan te sluiten. Nevens de ijswegencentrale Gasteland had de ondernemer nog geen materiaal binnenkregen. Acteur Rutger Hauer kroep nog 1 keer in de rol van Ridder Floris. Hij docht dat in een reclamespot van een Frieske berenzaak. Hauer zit erin op een Friesk hinder en praat ook Friesk. Ik zit al 500 jaar op het hinder. De reclamespot is maken door de Frieske filmregisseuse Mirjam de Wit. Joena vannacht klert het flink op. Het vriest een graad als 8 bij een zwakke, ontmatige eerste wien. Morgen wordt een droege dij met geregeld zinnen. Oedij vriest het 1 ons 3 graden.